toen het nog niet om, om het echt ging, zeg maar. Ja. Toen het gewoon puur voor de lol was. Ja, dat is gek toch? Ja, je weet ook niet echt wat ga je bereiken, zeg nee. maar. Wat doe je over zoveel jaar, toch? Nee, dat is gek. Ik dacht dat ik het ver zou komen voor iedereen. Dat is wel. Dus dat is ook wel, denk ik, iets moois aan amateurvoetbal, dat je de echte vrienden aan overhoudt. Vriendschap binnen heel onze club is gewoon heel belangrijk. Samenhorigheid, met elkaar omgaan. 14, 15, 16! Dankjewel, en je Lemmeke. Wilt er ook 16 terug. Ik krijg er ook 16 terug. We zijn bij VVGZ in Zwijndrecht. Quilinci Hartman is hier komen voetballen. Ik denk dat hij een jaar of 4, 5 was tot zijn 9e. En daarna is hij naar Rotterdam vertrokken. Ja, het kampioensfeest. Met Stan, Rick, Devon. Ja, en het feestbeest natuurlijk. Ja, Quilinci zal nooit echt waar hij altijd mee om is gegaan. Die hij uit oog is verloren en hij zou ze tegenkomen. Is het gewoon die oude jongens krentenbrood. Mama, hey, hoe is het? Goed? Goed, goed. Goed zo. Rustig, goed. Lang niet gezien? Zeker weten, ja, dat is even geleden. Man. Zeker goed. Ja, je bent niet vaak meer. Nee. Verhuis natuurlijk. Ja. Dus ja, dan, af en toe komen we nog wel op PVZ, af en toe. Als ja. het leuke dingen zijn of zo, maar ja, verder heb ik ook gewoon druk en zo. Toch? Ja. Kampioenschap natuurlijk. Ja, dat weet ik nog, man. Ja, tegen Doemerdam. Ja. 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 Ik weet het nog, man. Volgens mij was het echt 10-1 of zo. Ja, ik had dus had ook een stukje tekst of zo wat ik ergens gezien. Het was Rusland. 8-0. 8-0? Ja. Doelpunt te maken, Quilinci in de jap. Ja, dat weet niet. Dat was standaard, toch? Ja, dat team was echt niet normaal. Ja. Toen het nog niet om, om het echt ging, zeg maar. Ja. Toen het gewoon puur voor de lol was. Ja, dat is gek toch? Ja, je weet ook niet echt wat ga je bereiken, zeg nee. maar. Wat doe je over zoveel jaar, toch? Nee, dus ik had wel gedacht dat ik het ver zou komen voor iedereen. Dat ja. is wel. Ja. Oh, gek. Die, kijk, nee, die. Quilinci Hartman heb ook bij VVGZ gevoetbald. En dat is best wel grappig. Maar wij zitten er nu ook op. En toen hij groot was, toen ging hij naar Feyenoord, volgens mij. Ja, toen hij volwassenen werd. Ik wil profvoetballer worden, net als Quilinci Hartman. Je was wel de grappenmaker. Is dat ja. zo? Ja. Ik weet het niet, zeg eerlijk. Dit hele idee met die beker op je ja, voor jou. Ja, je ja, ging ja. aan de wedstrijd met die beker op je hoofd. Ja, ik weet wel nog dat ik was wel heel fanatiek, dat weet ik wel. Ja. Dat ja. plaatsen jou ook nooit gewisseld worden. Nee, ik was nooit op die leeftijd al. En als ik verloor, moest ik ook echt huilen, man. Dat weet ik wel. Ja, klopt. Dat kon ik echt niet tegen. Nee. Zie jij dit ook als de plek waar het begonnen is? Ja, zeker wel, man. Warme gevoelens, man, nog steeds. Ja. Gewoon echt gewoon puur genieten van voetbal, gewoon. Ja. Kijk, nu is het natuurlijk, ik geniet nog steeds, maar nu komen er natuurlijk zoveel dingen bij kijken. Ja. Nu is het toch wel anders dan vroeger, zeg maar. En daar was het gewoon zonder zorg gewoon. Ja, daar had je gewoon echt gaan. Ja, gaan. Ja, gaan. Het is echt rennen voetbal. Alleen achter die bal. Ja, precies. Dit weet ik ook nog, man. Speelt hij best. Ja, speelt hij best. Ja, man. Jullie staan er wel fijn. Mooi op. Ik weet het gewoon nog, hè. Ik weet het nog deze dag. Ja, klopt. Ja. Kijk jou. Mooi gesminkt, jongen. Ja. Ik had ook een bal in mijn hand, jongen. Altijd voetballen daar, toch? Je hebt elkaar lang niet gezien en je praat gewoon over 2006, 2007. Ja. Je kan met elkaar lachen. Ja, precies. Ja, ik weet het ook gewoon nog. Ja, je weet het ook nog wel. Je merkt ook nu dat gevoel is nog steeds is gewoon positief en leuk, zeg maar. Ja, nog steeds om lachen. Het is heel belangrijk dat je vrienden bent, omdat het een teamsport is. Bij voetbal passen we vaak naar elkaar. Ja, we doen ook soms tweetje. En soms ook als we 2-2 gaan, zeggen we gelijk ik wil bij Ramiro. Ik hoop dat ik, als ik voetballer ben, dat ik nog steeds vrienden met Bram ben. Je ontmoet heel veel mensen, maar die gaan ook weer weg, zeg maar, uiteindelijk. Dus nu bijvoorbeeld, ik ga heel goed om met Mats bijvoorbeeld. Bij Feyenoord. Maar uiteindelijk ja, gaan we niet in ons leven samen kunnen spelen, zeg maar. In een vriendteam kan dat wel. Ja. Dus je blijft gewoon waarschijnlijk over 5 jaar spelen nog steeds met die gasten, weet je. Dus dat is ook wel, denk ik, iets moois aan amateurvoetbal. Dat je de echte vrienden aan overhoudt, zeg maar. Ja. En voetballen jullie ook nog steeds? Ja, ik zit nog op VVGZ. Nog steeds? Ja, nee, mooi. Prachtig bierteam. Ja. Ja. Ja, die derde helft is belangrijk bij ons. Ja, precies.
We hebben nog een cadeautje voor je. Mooi. Dit shirt, dit ken jij wel. Ja, vind je gezet. Er zit een gedachte achter. Maar wij hopen dat als jij ooit je einde van je carrière gezien hebt, of jij dan nog terug wil komen. Ja, ja. Na de 35 jaar dan transfervrij. Ja, transfervrij. We kunnen niks betalen. Maar... Mooi man. Ja. Kan ik een ratje bier krijgen? Okay, mooi cadeau in ieder geval, dankjewel. Ja. Mooi. Vier het voetbal en vier een leven lang vriendschap tijdens het Nationale Voetbalweekend.